Het is een vroege zondagochtend, wanneer Harmonie Sint Agatha de communicantjes van het dorp muzikaal begeleidt naar de kerk, bij de eerste heilige communie. Zeg, goedemorgen. Dat is volgens mij de belangrijkste taak vandaag als grote tromspeler, nee? Ja, ik ben nog een kijken wie je vast moet. Dat is de eerste keer. Ja, degene die dat normaal deed, had zich verslopen. Ja, moet voor improviseren. Een grote tromspeler heeft natuurlijk de meest belangrijke taak om in de motor te blijven lopen bij dit soort dingen, toch? Ja, dat kan ik wel. Ik kan wel in de motor lopen, joh. Dat gaat goed lukken. En dan ook steeds op de flinke 1 geven. En de 2. Alleen de 1 en de 2? Ja. En de rest? De rest zit de rest. De communicanten en familie gaan de kerk in en de harmonie heeft even een pitstop. En dan zal ik de kinderen en de ouders de kerk uitkomen. Dan zal ik een serenade brengen op de pendeel op het plein. Ja. En het wachten, wat doe je tijdens het wachten? Nou, in het drinken, ik ga het vertellen. Even gezellig aan de theekers, als we dat zeggen. Ja. Ja, aan de koffie. En ik zie ook beer. Bewust? Nou, we beginnen het 's morgens met koffie, hè. Het is nog vroeg. Ja, maar de grote trom lukt je net, die is ook goed vastlevig, hè? Ja, volgens mij moet het gaat anders als we eerst vasthouden gemaakt met dogen en veranderen dat wel even, dus gewoon prima. Ja, de eerste en de tweede tel was goed te horen. Ja, maar ik speel liever klarinet. De slips, heb ze die vanochtend zelf gestrikt? Nee, die had mijn mam een keer gestrikt en die laat ik nu allemaal zetten. Dan hoef ik daar het 's morgens net voor laten doen. Dus deze kleup zit je al een paar jaar in? Ja, ik denk wel. Peter, fagot spelen op straat, dat is best wel moeilijk, toch? Ja, op straat zelf metlopen, dat is eigenlijk niet te doen. Want het rietje dat gaat dan de hele tijd van het instrument af en zo. En dat is geen succes. Maar zo meteen stond verstel. En dan is het best te doen. Dan is het geen probleem. Want als je loopt, wat speelt ze dan? Speelt ze dan niet met? Loopt ze dan alleen met? Of wat? Ja, dan loop ik met. Ja, zo wie net? Gewoon als rijenvulling. Ja. Dat is een rijvulling? Ja, zeker. En wat moest je er verder voor doen behalve in de moord lopen als een rijvuller bus? Bij de groep blijven. Dus dat ze net te zier uit de route is. Hoeveel vuurtekens zit de felicitatiemars? Ik doe mij zo kop, ik weet het net. Je speelt het uit de kop? Ja, ik heb maar zo vaak gespeeld, dus ik weet nou toch wie het gaat. Dus dat, ik hoef hem niet te zien om hem te kunnen spelen. Wat gaat er dus na de mes nog gebeuren? Nou, we wachten voor de kinderen op en zo uit de kerk komen. En dan speelt voor Iers Lang zal het leven. Kan de ouders en enkeringen metzingen, wer dat wil. En dan speelt we nog een liedje waarvan we denken dat de kinderen dat kennen. La da da, hitst het. Mooie titel. En dan doet de jeugd van de vereniging dit dan ook met? Jeugd dit ook met, want dat is een liedje wat eigenlijk van hun wordt. Dat hebben ze gespeeld op een concertje van het jeugdorkest. De Ezer Jeugdband hadden ze zichzelf genoemd. En dat spelen we nu samen. Van de jeugd, voor de jeugd. Wat heb je allemaal voor staan? Wat gaat hier gebeuren? We gaan dadelijk 2 liedjes spelen met de harmonie. En hoe is dat voor? Voor de communicantjes komen dadelijk uit de kerk en dan spelen we 2 liedjes. Ja. Dus heb je ook uit de communie gedaan of niet? Ja. Ben je toen ook door de harmonie naar de kerk gebracht? Ja. En hoe steun je jezelf? De eerste keer? Ja, dat is wel spannend zo. Ja, kriebelt je het een beetje in de boek? Nee. Welk instrument zou je het liefst willen spelen? Ik vind het liefst met de gitaar spelen eigenlijk. Ja, maar dat heb je bij de harmonie niet nodig. Nee. Maar misschien aan de klaret of iets andere muzikanten wil ik graag even te zingen eigenlijk, ja. Voor 5 jaar als we terugkomen, dan speelt u klarinet. Hopelijk wel. Ja, zeker. Ja. Doet dan de mis?
Hopelijk ben ik.